Nou, we hebben een kerstpakket voor omdat hij elke dag zoveel zorg levert aan de kinderen. Ze hebben heel veel nodig en dat geeft hij. De familie Landstra is een van die huishoudings. Ze krijgen Joert een extra krispakket. De benen in het gezin hebben onder andere ADHD en het syndroom van Gilles de la Tourette. Je terug binnen de Landstra's een soort extra jild kwijt om bij zwarig. De liedse attentie die Joert krijgen is daarom tegen welkom. We rennen je in Burgse als je in deze tijd. Ja, de extra onkosten die je gewoon hebt. En de extra medicijnen die je toch een eigen bijdrage. Gewoon financieel. En voor de extra opvang en die dingen. Ja, dat merk je gewoon. Dus je bent gewoon 2 keer zoveel kwijt. En dat is met alles is dat zo. Je moet, als je op vakantie wil of wat dan ook. Je moet echt kijken van nou, waar kan ik op vakantie. Accepteren ze wel kinderen die zo zijn. En daar moet je ook echt nog eens op letten. De gezin krijgt het Christcadeau van de Giel Thomas Stichting. Die stichting is vlien hier opzet, trocht 12 louter echtperen, maar invalide ben. Doel is om mensen die in dezelfde situatie zitten te helpen met paterfien in het doolhof van de zorg. Wij hebben nog net echt het gevoel dat goed afgestemd is. Dat de medewerkers van de instanties Excel goed weten wat het behinding heeft, steeds maar voor hun eigen. Hè? Dus wat het omgaat. De ervaring is dat er een heel proces kijken nog in gaan. En dat maakt het dus ook heel log, maar ook heel duur. Binnen was net alleen nog de gezin die dit heel die dreger krijgen. Ook de stichting zelfs verneemt de gevolgen van de crisis. Wij vernemen het onder onze donateurs dat zij steeds minder jank kennen. Ik in yield, maar bedrag, totaliteit. Maar ook in het feit dat het economisch ook minder goed. En dan kinderen ook minder gegund worden. En dat willen ze heel graag wel. En wij ervaren ik wil dat die blik in hun eigen van we willen we graag. Maar ja, we moeten wel kennen. Bij het gezin Landstra werden de zorgen hoe de toekomst voor het moment even onder kant scoot. Zij maaien nou eerst geniertje van het krispakket.